Even het spul dumpen en dan gaan we weer op naar huis. Dit is het kaken. En die kist is gewoon zo pakken. Wat mooi? Net zo mooi als die jurk, hè? Nee. Nou, tada! Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben even op de centrale in Ljout, want nieuwe weken vreed gaan we bij de Omroep een barbecue, een simmerbarbecue, voor alle mensen die bij de Omroep werken. Helaas kan ik er zelfs net bij wezen. Wij gaan activiteiten in de theatertuin. Maar ik zei, ik zit bij de PK om te helpen, dus ik zei, ik wil wel wat tarriedingsdwan. Dus ik ga in de oorkleding verzorgen. Ze wil het een beetje in zo'n simmers thema gaan. Dus een beetje Hawaii-achtige sfeer en opblaasdingen en dat soort dingen. Dus dus ik zal even zien wat ik hier vinden kan. Daarna moet ik nog even wat wetterskontjes. Hier kost wat lietse ben, maar net alles past. Dus die ging ik nog even wisselen voor wat orenmaten. Dus dan ga ik voor 2 vliegen in 1 klap. Dus dat ga ik even doen. Ik neem je mute bij mij. Via het net te abonneren en te liken. Nou, hier is een heel leuk spul. Het ziet er al heel fleurig uit. Al hier wat kleur. En wat opblaasdingen inderdaad. Ah, te gek. Krokodil. En wat hebben we nog meer? Nou, vlaggetjes is echt leuk, hè? Servetjes. Wat is dit? Een vlag. Dat is echt wel leuk. Aloha. Nou, hier is genoeg leuks, jongens. Nou, even meer ga ik wel genoeg. Ik zal nog een rondje doen, misschien komt nog wat zien, maar voor mij is dit ook wel heel erg leuk. Nou, op naar de auto. Oh, een beetje vies. Op naar de auto en dan zit ik nog even de skontjes aanwisselen. Dus nog even naar de orenwinkel. Ik ben je nou toch? Ik ben net alle dagen in Ljout nu. In ieder geval voor de barbecues kleren. Dat is mooi. Ik ging dat aan voet even op het werk brengen. Dan is dat helemaal. Hoe ik dat na je weekend heb met het wel. Nou, we hier lijsten dus van die wetterskontjes van de ben besteld. Maar de maten kloppen net heel nog. En nou zeg ik echt nog dat zaken zien echt te liet winnen. Dus ik ga nog even een paar om, een paar van Lois maken en dus nog even een paar nieuwe verzaken. Want ja, die groeit natuurlijk echt. Die van vorig die passen net meer. Dus dat zul ik even ophellen en ruilen. Dan maak ik ze nou even vinden, want online is het wat makkelijker vinden dan in zo'n grote winkel. Dit zijn bikinis, hier en net. Zwemspul. Als nog hier skontjes, jongens. Nou, ik reed hier echt om als een kip zonder kop. Ze gaan hier echt van alles, maar zie je wetterskontjes. Raar. Foen, gewoon het begin van de winkel. Dus ik ga de hele winkel al eens met wie voorop. Even zien. Die oranje hier. Even zien. Nou, heel slagen, heel net. Ik ga een paar verzaken voelen, maar de maat van Lois weer net. Dus ik ga ze van mij bestellen en dan sturen ze op naar uw thuisadres. Dus op zich, eigenlijk is het worstlagen en dat wordt het nog correct even. Maar dat hindert niks. Ik ben tevreden. Ik zal even het Hawaii-spul naar de Omroep brengen. Dan kan hun het spul maar mooi aanklaaien na je week bij de simmerbarbecue. Ja, heel spietig ook er naar bijwijzen. Maar ja, je kent net alles. Dus dat is net alles. Ik ga op naar de Omroep. Even het spul dumpen en dan gaan we weer op naar huis. Nou ja, dus ze hadden dus een simmerbarbecue. Wij ben ik echt gek van barbecuen. Zodra het waar het een beetje tal is en wij zijn vrij jong tiert of op een nijmeetje, dan zetten we gauw de barbecue al vaker aan. Wij vinden het prachtig. Nou, we waren dicht bij mijn ouders en bij Omke Tjib en tante Ilse, dus die scoren er vaak zeg nog even aan. Ben je ook wel van het barbecue, laat het me hier even onder witten. Nou, het spul is weer te plak. De collega's redden er via mij. Ik ga op naar Broeksterwaard. En ik ben weer in Broeksterwaard. Ik zal nog even wat kantoorzaakjes doen. Nog even wat dingen van de mail regelen.
En we hebben bij Kwarten natuurlijk ons Rockabilly Festival. En dan hebben we heel leuk een kids act. Dus echt een, het is een soort toneelstukje. Peppy en Kokkie, buurman en buurman-achtig idee. Maar dan met 2 hillbillies. Dat past natuurlijk een beetje in het rockabilly thema. Maar daar heb ik even een liedscriptje van meidje. Ze hoeven geen tekst, maar een beetje als ze opkomen, wat doen ze en hoe ze weer aangaan. Maar een stukje van zo'n 10 tot 15 minuten worden. Dus dat wil ik eigenlijk nog even uittypen. En wat muziek bij het zitje, want het is vooral, ik zei zonder tekst en de muziek wat het echt en het speelje wat het echt van. A few moments later. Ja, het script is clear. Het bestaat uit 2 spelers, Buck en Billy. Buck en Billy zijn 2 hillbillies. Die gaan voor het eerst naar een festival en die hadden dan neer bij Dijnhoorn. En er gaat van alles mis. Ze komen mijn karren vol met spullen en er gaat van alles mis. De ene is wat nuatske, de oudere broer. En de jongere broer is heel onhandig. Nog onhandiger dan zijn grote broer. De bad van alles. Er zitten 4 vestjes in. De gelen zijn de vestjes. Er zit eigenlijk haast geen tekst in. Een paar keer oe en a en sa. En uiteindelijk hebben ze hun plakje helemaal installeerd. Een lekker zitplakje met een parasoltje erboven. Ze zitten gewoon hun pot drinken, hun moonshine. En dan in een bedenken ze hun van verdikken, wie moet er melken. Dus dan de hele bende weer oproem je en plangas voort. Dat is eigenlijk het stukje. Van de middag komen Aad en Hendrik, die zullen Buck en Billy spelen. Nemen we het script even terug en dan plannen we even 2 data in om het te repeteren. En dan heb ik echt even in het theater waar het plak vind, want dat is natuurlijk het leukste. Zo ik altijd samen kleden, dat is van mij peanuts. Maar dat komt heel de kleed. Die man binnen trainde acteurs, dus die weten wel hoe het werkt. Er zit geen tekst in, dus dat hoeven ze niet te leren. Het is puur een beetje waar op, waar aan, wat broeken we al hier. En een leuk stukje hillbillies in de theatertuin. En dit spelen ze dus de midjes van alle band die op het festival komen. Want het festival is van jong en oud. En het leek dus hartstikke leuk om even een kids act te doen. En het stukje is net alleen leuk voor band, maar ook zeker leuk voor de ouders. Dus ik ben tevreden. De hillbillies. De man met Craig West, Aad en Hendrik. En wie wel mooi, we hadden het script even eraan. En ze waren eigenlijk lekker enthousiast als mij. Dat is mooi. Dus ze gingen er heel erg zin in, ze zagen het wel zitten. En we hadden even wat data afpraten, we nog even het stuk instuderen. En nog een generaal op de dij zelf, even dat echte muziek zat erbij. Ik had er echt super zin in. De meeste kleren van hun zijn al binnen, nog net alles, dus dat moeten we nog even passen. Ja, ze krijgen een beetje zo'n tuinbroek, zo'n spiekertuinbroek, een striehoedje. Maar van het is gewoon oud bloesje, misschien in je wel geen bloesje onder de tuinbroek, maar een beetje dat sfeer, echt de hillbillies. En lijkt me nog een oud radio op een kop tikje van patiënten. Kara Hakkel, die ken je hem zo in Schillet. Die had Jelke juster ophellen. Een oud malkkarker. Dat is dat ik dat karken werd ze mij opkomen, maar met al het spul. Dus daarin ik even mee hem heen. Dan liet ik hem even zien wat voor kark dat het is. En dan die karren helemaal vol stampen met meuk. Dat er heel dit ding afvalt. En dat is echt iets van, wat maakt ze daar nou in mij? Ik kon het zeker van je filmpje in die dag. Want dan gaan we dat echt leuk van letten. Dat is wel heel mooi. Maar dit is even shit. Dit is het karken. Die kist dus gewoon zo pakken. En dan meenemen. En straks zei dan gewoon heel aanladen met al je spul. Ik moet er eigenlijk wel een pakje strie in hebben. Een parasoltje, wat ammerkes, wat flessen. En Jelke hier nog dit spul mijn ook. Hier die man echt in de verkeer, dus dat past er al heel mooi bij. Maar weet je dat sfeerke. Dus ik denk dat het wel een hele leuke kids act wordt, de hillbillies. Ik zal even naar Beppe Klaasje, daar binnen bandjes. Die had het oppast. Ik kook al hier even wat oorzaken ervan. Dan even zien hoe het daar gaat. En ik ga hier nog een doos vol met spul. En ik ga nog een doos bij ons mem staan. Want na je weken hadden ze op vreed en op sneeuw een trouwerij in de theatertuin.
En ja, zij verzwaren je dan ook een soort ding. En dan ga ik even wat dingen voor u mem besteld. Dus we zien dat qua bestelling echt klopt. Als de aantal een klopje, de maten goed binnen. Want normaliter hebben we bij de festiviteiten in het had toen een reed shirtje aan. Dat is hartstikke mooi. Maar van de trouwerij vonden we dat net mooi. Dus hebben we mooie witte blouses besteld. En van die netjes, ja, hoe noemt dat? Scortjes. Van die bechillingsscortjes. Dus even zien dat al je goed is. Of we daar genoeg van hebben. Dus ik ga even naar huis mem. En dan een bakje koffie. En even zien dat al je klopt. Yes, en de beestjes mag nog even. Ben ik van de morgen vergeten. Of vergeten, ik heb er vanmorgen een tiert voor. Maar die hebben we vaker letter op de uit. Ze niet maar krijgen. Dus die zal ik echt nog even doen. Ik ga lekkere ballen voor ze. Dus dat komt ook goed. Nou, en je denkt vers van wat had het vrouwmeske altijd een prutte bedijn? Dat denk ik zelf ook wel eens. Maar het is echt wel echt iets wat bij mij past. Is. Maar ja, ik hou van zo'n soort activiteiten. Ik hou ervan om lekker warmer en bezig te blijven. Dus het kost ook wel energie inderdaad, een tiert. Maar ik krijg er een heel soort energie van waarom. En nou ja, dat merk je. Ik word er echt altijd wel enthousiast en blij van. Dus het is soms wel eens wat druk. Maar ik vind het echt oprecht heel leuk alweer om te doen. Dus ja, een soort van hobby. Dingen organiseren. Bist u een prinses? Ja. Wauw. En ik met de K3-jurk. Beppe haalt de K3-jurk even op. Hoi. Hoi Wifke. Nou, dit zijn de skelkjes. Ik zal wel even in je vormen. Ik kan even zien hoe dat ligt. Ze ben goedkeurd door Beppe Klaasje. Tja, de tante ook even verklaarskleren onloos. Ja. Tja, een mooi skelkje voor. Wat vind je ervan? Ja. Wat mooi? Ja. Net zo mooi als die jurk, hè? Nee. Nou, tada! Dan kies je een mooie telefoon of boekje of pinnenautomaatje erin. En pen. Wel handig toch? Ja. Ja. Dus, en nou nog even de witte bloesjes beginnen. We hebben herenbloesjes en damesbloesjes in al je maten. Even zien wat we daarvan broeken maken. Daar had ze de K3-jurk al aan. En gost nou ik doorsje op K3? Ja. Ildo ik doorsje? Was het er goed? Kim leuk ik jaren doorsje toch? Hoi Jara. Ga je op het podium? In je podium. In je podium, jongens. Hier waar. Oh, klim maar op. Nog een podium. Door het podium. K3 van de regenboog. Ja, oh, dat is het. Ik ken hem nog net helemaal. Himalaya tot aan de woestijn. Afrika tot in Amerika. Ja, wij zijn zoveel mooier als we samen zijn. Oh. We zijn tevreden over de skelkjes, de schorten. De witte blouses ben we net helemaal uit. We vinden toch misschien zwart wel mooier. Ook omdat die skelkjes echt zwart met bruin is. Dus we hebben nog wat zwart besteld. Dan kunnen we even kiezen. Dus dat is even een afwachtje. Nou jongens, ik ga je bij mij nog in een dij mij van alles en nog wat. Goed van 10 uurste naar de uurste. Maar ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, en naar je chatslag. Hey hoi!